Natura 2000 is een Europees netwerk van beschermde natuurgebieden waarin belangrijke natuurwaarden voorkomen. Natura 2000 is geen nieuwe wetgeving, maar een onderdeel van de Europese vogel- en habitatrichtlijn. En die is weer opgenomen in de Nederlandse wetgeving. En om een beeld te geven waarom het zo belangrijk is, er is ieder jaar een vogelvlucht vanuit de poolgebieden helemaal naar Afrika toe. Het gaat dwars over Nederland en het deltagebied is een erg belangrijk gebied voor de vogels om te broeden en om te fourageren. In ons land zijn er in totaal 166 gebieden aangemeld bij het Natura 2000-netwerk. Hiermee zijn ze verzekerd van bescherming, behoud en herstel van plant- en diersoorten en hun leefomgeving. In de zuidwestelijke delta wordt voor 9 gebieden één beheerplan opgesteld, het beheerplan Deltawateren. Voor de totstandkoming hiervan zijn er klankbordgroepen met bestuurders, adviseurs en belanghebbenden. De deelnemers komen uit de hele regio. Het beheerplan geldt 6 jaar, daarna wordt het geëvalueerd, eventueel aangepast en opnieuw voor 6 jaar vastgesteld. Waar we naar streven is uiteindelijk een beheerplan waardoor er rust ontstaat, dat we goed weten van oké, er is niet een sluipend ontwikkeling waardoor die natuur achteruit gaat. Nee, we weten precies hoe het met de natuur ervoor staat. In deze film willen we u en de achterbannen van de deelnemende organisaties informeren over Natura 2000. Het gaat dus niet over de natuur alleen, maar vooral over de mensen die ermee te maken hebben. Deze film geeft een tussenstand van hun opinies. Verwacht wordt dat het eerste beheerplan Natura 2000 Deltawateren in 2012 klaar is. Je bent hier in Nieuwendijk, vlakbij het eiland 10 gemeenten. Het eiland 10 gemeenten, dat ziet u hier aan de overkant liggen daar. Het is een schitterend pad. Je kan genieten van de natuur, van de wind, van het water, van de lucht, van de vogels die hier zitten, hier op de Tientgorzen. Het is enerzijds, in het begin was het een bedreiging, maar later zie je eigenlijk dat het meer een uitdaging wordt om door de beschermde natuurgebieden, om daar wandelroutes te creëren. Je bent afhankelijk van de verantwoordelijkheid van de individuele mens. Als iemand een hond meeneemt en loslaat, dan verstoort hij de natuur. En dat heb je als wandelaar heb je dat niet in de hand. Je kan niet iedereen controleren en instrueren. Nog een fijne wandeling verder. Ja, dank u wel en tot ziens. Het gebieden gaan niet zo snel op slot, denk ik. Maar het is natuurlijk wel zo dat Natura 2000 het woord zegt. De natuurontwikkeling en vooral het behoud van die natuurgebieden heeft natuurlijk, staat op nummer 1. Hè. Dat moeten we in ieder geval met elkaar bereiken. En dat betekent dat er concessies moeten worden gedaan. Ook wel eens een kleine concessie aan die natuur natuurlijk. Hè, om er met elkaar uit te komen. Maar we moeten wel eerlijk tegenover elkaar zijn. Er kunnen dingen, en volgens mij kunnen er nog heel veel dingen, hè, maar niet alles kan. Maar dan moet iedereen dus goed tussen de oren hebben dat het iets is van ons allemaal. En dat het niet iets is wat de overheid gaat opleggen en waar je tegen moet verzetten. Nee, het punt ligt er en we moeten er met elkaar uitkomen. Ik ben Carla Westerbroek. Achter mij is het Hollands Diep, een Natura 2000 gebied. En we zijn hier op Shell Nederland Gendien-Moerdijk. En dat ligt aan het Natura 2000 gebied. We doen als Shell heel veel. We hebben heel veel eisen op onze emissies zitten. We meten heel stringent wat wij aan emissies hebben. We doen heel veel projecten om onze emissies te reduceren. Daar wordt heel veel geld aan uitgegeven. En daarnaast hebben wij hier op het terrein ook veel beesten zitten. Wij laten vogelliefhebber, laten wij hier meeuwen ringen en meeuwen tellen. Ik vind dat er 2 kanten aan het plan zitten. Ik vind het heel goed dat wij biodiversiteit bewaken, want dat is iets waar wij, dat voor iedereen heel belangrijk is. En ik vind dat er ook een kant aan zit dat we wel heel veel Natura 2000 gebieden hebben in Nederland en dat de wetgeving heel strikt is. We moeten wel ruimte houden voor werk in Nederland en dus ook voor bedrijven. Het is geen bedreiging als we er maar op een goede manier mee omgaan. We hebben al heel veel regelgeving en deze regelgeving komt er nog een keer bovenop. En dat moeten we wel op een goede manier doen. Wij moeten nog wel kunnen blijven concurreren met bedrijven in China en in het Verre Oosten. Anders hebben wij geen bestaansrecht meer.
Nou, met mijn woorden zeg ik dat Natura 2000 de bureaucratisering van het hobbyisme is. Het is logisch dat sommige plekken, daar zitten zeldzame vogels, er zijn plekken waar zeehonden hun jongen grootbrengen enzovoort. Dus wij snappen best dat wij soms dat moeten delen en dat we daar afspraken over moeten maken. Alleen de ervaring is dat het nooit genoeg is. Het zijn theoretici, het wordt achter een bureau bedacht. En achter die bureaus daar zitten mensen die natuur als hobby hebben. Onder andere, het zijn biologen, dus dat zijn niet per definitie watersporters die ook oog hebben voor de watersport. En nou snappen we best dat de natuur zijn kans moet hebben en dat we daar heel zuinig op moeten zijn. Wij varen tenslotte ook omdat we van de natuur houden. En we zijn er zeker niet op uit om dat te beschadigen. Maar als dat ertoe leidt dat het hele gebied tussen aanhalingstekens op slot gaat en wij niks meer mogen, gebieden waar we niet meer mogen varen, dan is dat verlies voor ons. Het is duidelijk dat politiek en bestuur en economie kunnen niet om Natura 2000 heen. We hebben in Europees verband afgesproken dat belangrijke natuurwaarden van Nederland, die er in Europees verband toe doen, dat we die beschermen. Dus daar kunnen we niet omheen. De vraag is of Nederland daarmee op slot gaat. Of er geen ontwikkelingsmogelijkheden meer voor andere maatschappelijke belangen zijn. En ik ben ervan overtuigd dat dat niet zo is. En dat je best kunt hebben over en ontwikkeling van de watersport aan de ene kant en een goede bescherming van Europese natuur aan de andere kant. Heel veel planten en dieren die zijn niet alleen van Nederland afhankelijk. Pak de ganzen die hier in de winter zitten of de steltlopers die hier achter ons op de plaat in de Oosterschelde fourageren. Die broeden in het hoge noorden, die zitten hier een poosje en die trekken naar Afrika. En ja, die bescherm je dus niet alleen voor komende generaties door in Nederland maatregelen te nemen. Dat moet je in een internationaal verband doen. Dus de boodschap is met verstand belangen op een rij zetten en ieder zijn plek geven. Het is een hele mooie delta. Die begint bij Rotterdam en die eindigt bij Antwerpen. Dat is een heel mooi gebied. Dus je moet het ook je moet het ook gewoon in stand houden of zeg maar verbeteren zelfs. Maar dan vind ik zo'n eco-2-gedachte waar economie en ecologie samen optrekken, ja, vind ik wel heel belangrijk. Je moet er naar kijken dat de gast die gebruik maakt van het gebied ook goed op de hoogte is van het wel en wee van het gebied. Als klein voorbeeld, in de jachthaven Marine Portslanden worden duikinstructies gegeven om mensen te laten ervaren hoe het onder water is. Zodat ze, als ze weten hoe mooi het onder water is, dat ze dan ook volgende keer hun onderwatertoilet niet gaan gebruiken. Dan hoeven wij niet met ons vingertje te staan van niet meer doen. Waardoor je uitgangspunt is van de gebruiker een handhaver te maken. Dat is een uitdaging. En ik denk, de wereld verandert en wij kunnen mee veranderen, wij moeten mee veranderen, wij moeten zelfs voorop lopen. Nee, daar baal ik van. Ik ben boer en ik heb geen zin. Ik wil efficiënt met mijn bedrijf omgaan. Ik ben voedselproducent, daar wil ik mee bezig zijn. Ik wil mee bezig zijn met mijn grond, ik wil bezig zijn met mijn koeien en met mijn producten die ik voortbreng. En ik wil niet bezig zijn met een gebied wat of in mijn bedrijf ligt of verderop, om daar andere leuke dingen mee te verzinnen. Natura 2000 is in mijn ogen een Europees besluit wat wil proberen om natuurgebieden die overal in Europa liggen en een bepaalde waarde hebben om die te beschermen. Bijvoorbeeld een probleem is dat ganzen die gebroed hebben in de natuurgebieden daar in bepaalde perioden van het jaar niet meer genoeg te eten hebben. En dan fijn bij de boeren en akkerbouwers de gewassen opkomen eten, omdat ze in de natuurgebieden niks meer te eten hebben. Dan denk ik van ja, dat is dan toch eigenlijk zonde, want eigenlijk hebben de ganzen de kans zich uit te breiden dankzij de gewassen van de boeren en tuinders. Dus eigenlijk is het natuurgebied dan te klein gemaakt of de ganzen denken dat het veel groter is. Op het moment dat landbouw niet meer mogelijk is om fatsoenlijke kwaliteit producten, bijvoorbeeld aardappels of uien af te leveren, omdat je een bepaald gewasbescherming niet meer mag gebruiken. De grens is als ik mijn bedrijf niet meer fatsoenlijk uit kan oefenen. Dan stopt het. Ja, dan stopt het.
De moeilijkheid is vaak dat we zo weinig weten over wat er nodig is om bepaalde soorten goed in stand te houden. En dat zet vooral een rem op onderhandelingen of beslissingen. Want Natura 2000 is zo geregeld dat als je niet zeker weet of een bepaald gebruik van een gebied negatieve effecten heeft op die soorten die je wil beschermen, het niet door mag gaan. Dus hoe meer je weet, hoe makkelijker het wordt. Maar ook dat kost tijd. Er zijn vogelsoorten die zich niet verdragen met jetskis, maar die zitten maar een paar weken in het jaar in een bepaald gebied. Als je dat soort dingen weet, wanneer ze er zitten, kun je die jetskis de rest van het jaar gewoon toestaan. In Nederland bijvoorbeeld wijzen we voor elk Natura 2000 gebied doelsoorten aan. Dat zijn de soorten die in stand moeten blijven. En we zeggen dan bijvoorbeeld voor een gebied, er moeten 20 paardjes van die en die vogel kunnen leven. Ik denk dat het goed is om, als het over zekerheden gaat, ons te realiseren dat ook op dit moment we al te maken hebben met de Natuurbeschermingswet. En het is juist door het vaststellen van beheerplannen dat we meer zekerheden kunnen bieden. Want dan ligt vast wat wel kan en wat niet kan. Hoe verhoudt zich de ecologie ten opzichte van de economie? En ja, dat is toch ook iets wat in het provinciale beleid heel nadrukkelijk aandacht krijgt. Het zoeken van die balans tussen die twee. Wij noemen dat de eco-2-benadering. Nou, ik vind eigenlijk dat elke gebruiker en elke bewoner van dit gebied zijn verantwoordelijkheid moet nemen. We hebben, zoals ik al zei, topnatuur. Laten we daar zorgvuldig mee omgaan. Maar laten we ook beseffen dat we ook in dit gebied moeten kunnen werken en recreëren. Nou, ook dat vergt een bepaalde verantwoordelijkheid. En samen daarin een evenwicht in zoeken, dat is iets wat niet alleen bij de overheid ligt, maar het ligt ook bij alle andere partijen. Dit is voor de politiek heel erg moeilijk. Dit is heel complex, ingewikkeld. Het zijn stapels papieren, ingenieursbureaus, alles moet opgeschreven worden. Maar wat is het ingewikkeldste? Het ingewikkeldste is de natuur zelf. Die probeert men op papier te doorgronden, terwijl de producenten in de natuur weten dat die nauwelijks te doorgronden is. En het is wel mijn stellige overtuiging dat op het moment dat wetenschappelijk onderzoek bijvoorbeeld aantoont dat maatregelen die genomen zijn niet werken, dat we ook de moed moeten hebben en vooral ook de politieke moed moeten hebben om dan die maatregelen in te trekken. Een mosselkweker die niet vist in een bepaald gebied, die weet dat het gebied waar die niet in vist, dat een stinkboel wordt. Maar op het moment dat niet aangetoond is dat dat een stinkboel wordt, ja, moeten we toch die natuur daar een kans geven en door die ongestoordheid te volgen, kijken of daar een doel bereikt kan worden. Onze verantwoordelijkheid is gewoon om geen enkele tafel uit de weg te gaan, ook te blijven spreken met anderen, bijvoorbeeld natuurbeschermingsorganisaties die ook hun eigen doelen hebben en die ook graag dingen gerealiseerd willen zien. Maar zoals vroeger alleen naar de rechtszaal gelokt worden, ja, dat is wat ons betreft voorbij. Natura 2000 wil ervoor zorgen dat we de waarde van de natuur willen behouden. Maar op een zodanige manier dat wij niet in een park wonen, maar dat wij wonen, werken en recreëren met elkaar kunnen combineren in een omgeving waar ook de natuur tot haar recht kan komen. Wij wonen hier in Zeeland. Wij hebben heel veel natuur. En vanuit de Rijkswaterstaat zeg ik dan natuurlijk, we hebben heel veel mooie waternatuur. Dat is prachtig, dat is ook een van de waarden van Zeeland. Maar tegelijkertijd moet je constateren dat er ook waarden bedreigd worden. Nee, we hebben niet een soort ranglijst van wat belangrijk, wat niet belangrijk is. Wat we graag willen proberen, dat we dat met elkaar kunnen combineren. Want Oosterschelde zonder natuur, dat is ook niet meer interessant voor de recreatie. Ja, het proces gaat niet echt snel, daar ben ik het helemaal mee eens. Het is ook een heel ingewikkeld proces. Maar aan de andere kant is het ook wel weer goed, omdat iedereen zijn eigen positie kiest, omdat iedereen zijn eigen belang heeft. En er zijn ook mensen die zeggen, gaat het op slot? Kan ik nog wel ontwikkelen? Kan ik nog wel dat? Dan moet je ook maar de tijd nemen om met elkaar daar het gesprek over te voeren. Dan moet je ook met de tijd nemen, kijken of je die belangen met elkaar combineren. Het kan niet de bedoeling zijn van Natura dat we zeggen, nou stoppen we even met alles wat we hier achter ons zien. Dat is uiteraard niet de opzet. Wat we wel proberen te zoeken is dat als je ook met industrieën werkt in een Natura 2000 gebied,
dat je die belangen van Natura ook laat meewegen in jouw activiteiten van de industrie. Nee, dat is geen gekke werk, dat is juist mooi. Want de meerwaarde van dit dichtbevolkte gebied is nou juist dat al die belangen bij elkaar komen. Je hebt geen delta als je niet al die functies die bij een delta horen bij elkaar hebt. Dus dat is en natuur, en mensen, en industrie, en bedrijvigheid. Wat is nou de Westerschelde zonder scheepvaart? Die regels ontstaan pas nadat je met elkaar de afspraak over hebt gemaakt. Voor die tijd bestaan er geen regels. Politiek is heel belangrijk voor de natuur, want de publieke belangen, daar gaat het om dat wij die op een goede manier afwegen. En in dit geval gaat het om de balans tussen de economische activiteiten, de natuur, dus de ecologie, maar ook wat de mensen willen, toerisme en recreatie. En die afweging die kan eigenlijk alleen maar door de overheid gemaakt worden. Ik merk heel veel angst bij mensen, heel veel angst, heel veel onzekerheid van wat gaat dat worden. En zeker bij bedrijven, of dat nou campinghouders of visserijbedrijven of grote industrieën op het industrieterrein Moerdijk in West-Brabant zijn, die zeggen ja, dat gaat alleen maar verzwarend werken, dadelijk krijgen we geen vergunning meer. De gebieden zullen zeker niet op slot gaan. Ook in de Natura 2000 gebieden komen we daar met elkaar nu heel goed uit. Sterker nog, doordat we die beheerplannen aan het maken zijn, biedt het veel meer zekerheid vooraf. Het is wel nodig dat regels gesteld worden. We weten op dit moment niet alles van wat voor invloed wij met z'n allen hebben op de natuur. En door Natura 2000 komen we daar wel veel meer van te weten, want daar wordt meer onderzoek naar gedaan. Ja, ik ben ervan overtuigd dat er een balans te vinden is. Het is wel belangrijk dat de gesprekken tussen die sectoren, dat begint met het besef bij alle drie de partijen dat er eindigheid is aan de wensen. Nou, wat er in elk geval veranderd is dat we van elkaar weten waar de mogelijkheden liggen voor economische ontwikkelingen en dat we ook van elkaar weten welke natuurwaarden we samen zullen moeten beschermen. De natuur in het Natura 2000 gebied wat in de delta ligt, is er dankzij de land- en tuinbouw en niet ondanks de land- en tuinbouw. Ik ben ervan overtuigd dat de natuur zich een beetje laat sturen, maar nog veel sterker haar eigen wil toont. En als wij de natuur niet te ver in de weg zitten, dan wordt het over 10 jaar nog veel mooier in Brabant, Zeeland en Zuid-Holland. Natura 2000 komt voor veel mensen bedreigend over, omdat er heel veel geregeld gaat worden. En als we iets de laatste tijd hebben geroepen niet te willen in Nederland, is het meer regeltjes en meer geregel en meer administratie. En zo ziet het hele circus er af en toe wel uit. Maar er moet wel iets geregeld worden. Dus je moet wel zorgen dat je je belangen goed behartigt. Dus doe vooral mee. Praat mee in die processen om met elkaar te polderen. Over 25 jaar is het natuurlijk allemaal anders. Er zijn allerlei dingen gebeurd in de natuur. Al die belangengroepen zullen zich ontwikkeld hebben. En ik hoop dat de natuur zich goed ontwikkeld heeft. Maar ook de scheepvaart, de haven van Rotterdam, van Antwerpen, de recreatie, noem allemaal.